Goeie, hartstikke welkom hier op Ieradvallen in de Praatwaal. Goeie, welkom op dit mooie, spetterende dorpsfeest van de Rottevallen. Het is schitterend mooi weer, zet je sjurren. Die meisje zit een broers in het feest van. Tot nu toe is dat prima slagen. Dit is een mooi dorp. We zijn even nieuwsgierig wat je voor alle ambachten te zien weten. En ik moet eerlijk zeggen dat het me 100% meevalt. Alles wordt wat demonstreerd en ja, ik vind het mooi. Hoi, ik ben Ilke en ik ben hier op iets van het dorpsfeest. Ik weet net wat het is. Mijn huid is hier op het spelen. Ik zeg hier, ik kan bij mensen zitten squallen en mijn klas. En het is heel leuk. Ik ben hier op de maritieme markt, merken, in de Rottevallen. Dat doe ik hier. En ik hoop dat je nog heel lang Fries praten. Wat vind je van het feestje? Wat is het? Hartstikke mooi. Nee, hartstikke mooi is het. Hey, hartstikke mooi feestje, toch? Ja. Ik moest even nog een minuut letten. Omdat een heeltje. Nog even denken hoe de hitte weer had. Bij u was. En die hier ik een groen maakt. Dus toen moesten we die groen ik even letten. Trouwens, ik Fries ben, ik mag Fries graag. Maar meer mensen Fries graag. Ik in de winkels. Maar ja, je moet zien dat ze Fries graag. Ik ga Krek van Zeeman kennen, die voerde vrouw in het roem. Hij hier door de Friesland een leeflijk van gevoel. Hij hier door de Friesland een leeflijk van gevoel. Ja, zij ons troon die vanke, ja kom ik riep waarom. Dan zal ik net verschieden van bij mijn levensbron. Dan zal ik net verschieden van bij mijn leven.